jongens, welkom weer bij een nieuwe Chill React. En deze Chill React die wordt upload op de dag van jullie, dus ik ben nou 20. Hey, gefeliciteerd! Yeah, dank je, yeah! Maar wij gaan hier in januari reageren op een crisisclip. Ja jongens, van Chits. Ik heb helaas deze crisisclip wel jongen, want ik ben elke vreed live. En toen een keer op een vreed hebben wij ook hierop gereageerd. En als het wist, ik livestream elke vreed om zo'n uur door al je spultjes en de kisto ik maar dan. En nou geven we deze crisisclip in maar je iets. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, wees benieuwd. Dan geven we hem zin. En go. Dit is beter. Ja, kom maar. Is hier een mooie brede vlak. Ze snieën, oeral snieën en dan de achtergrond net niet zo. Ja, dat is ja. Helemaal mooi zo. Wat leuk. Oh, wat lekker rollade. Iedereen is zo blij met shit, die bedek, yeah. Het is dit zelfs kreun. Weet ik net, volgens mij wel. Al die bedek. Kriesman, yeah. Oh shit, dit is wel heel schattig. Ik vind het zo leuk, die band, die heeft iets zo blij binnen. Ja, Dat is schattig. de hele familie bij elkaar. Straks zit hier op het zien best wel een keer zeggen, ik ben die crisisclip kom als baby. Oh, die hoen. Oh. Wat een grote hoen. Wel leef. 1 promoot. Ik kom uit zo'n hoen. Yeah, best niet. Oh, Wat leuk. hij is wel echt heel gezellig. Eigenlijk moesten ze echt bij onze crisisclip hier echt nog zo'n tekst erbij zetten. Ja, dat is mooi jongen. Ja, hij is net die. Misschien is er nog een karaoke versie. Ja, maar het is nou ook januari, dus het verzin nou een karaoke. Ja. Volgende keer. Feestdagen nog een keer. Hey hoi! Doei. Shit, dit is mooi troon. Oh. Nou, Wat schattig. Oh, ik vind het heel leuk. wat voelt die van? Ik vond het echt goed. Ik vond het echt hele goede kwaliteit. Ja, En ik vond het verscake leuk. Ik vond de tekst leuk. ik vond het Het echt een Christ. Ja, en de Familie. baby. En Ja, de baby weer leuk. Gewoon, dan vond hier nog in de chat. Dan willen wij mooi van. Willen wij mooi van. Op de voorgrond. Bist ook Maria, ik Jozef. Ja, wat? Of vind dat net Christ? Ja, mama. Nou jongens, dit weer het einde van deze video. Hopelijk vond je deze crisisclip echt leuk in januari. En dan zoek ze tot de volgende Chill React en jou een likeje. Dan ben je hem. Hey jongens, doei! Doei!